Zal ik dus opgangen? Ja. Das war damals der Eintrag. Wissen Sie noch, ja, das ist wohl, das soll man hier auch wissen. Ich habe es eben auch noch erzählt, was ich habe dieses Jahr erst erfahren. Weil, ich bin Bauernsohn, auch Bauern bei mir haben ein Museum gemacht. Also ich sage immer, mein Olympiasieg war mein schönster Sieg in meinem ganzen Rad vor 10. Und ich habe alles miterlebt, weil da bin ich 33 Jahre Rennradfahrer. Ach, so lange, ja. Ich habe mal die Tour de France gefahren, auch Etappen gewonnen. Aber das für mich war der Durchbruch. Und ein Traum als Kind auf dem Bauernhof. Sport war das Schönste für mich auch in der Schule. Sporttage und dann einen Tag. Und dann, da sieht man, Fernseher war noch schwarz-weiß am Anfang. Ne? Ja, ja. Und dann später hin, kam dann Olympiade, dann habe ich ein Buch gekauft, und ganz. Ausgeknippt hat sie naar de Zeitung eingekauft. Ach, schön, ja. Und dann später kommt es so weit, dass man selber auf die Olympiade kommt und dass man mit Gold nach Hause geht. Das ist schön. Und da war für mich ein Durchbruch, auch als Mensch, für meine Entwicklung. Weil für mich hat die Goldmedaille hat mir wie sagt man das auf Deutsch, für mich ist die Welt aufgegangen. Ik heb daar eerst in het dorp gewoond, maar daarna heb ik vier sprachen geleerd in de school. Die zijn nachbarn, ik ben 1000 meter van de Duitse grenzen geboren. Dat Duits geeft me goed, dat stimmt wel zo'n beetje. Maar dat heeft me veel gebracht. En dan nachher, die hebben dan een uitstelling gemaakt, speciaal 50 jaar hier, ook bij mij, in het museum. Ik heb daar foto's bij op mijn iPhone, kunnen die nachher nog maar meten. Mal gucken, auf jeden Fall. Und, ganz groß. Ja. Ach so, ja, die Weltmeisterschaft 1954, direkt nach dem Krieg. Ja. Und die haben hier in Grünwald trainiert. Okay, ja, ja. Wir hatten eine Sportschule Grünwald. Und die haben. Ja, genau, deswegen. Ich wohne in Entschede. Ja. Ach schön. Ja. Nee, deswegen kann ich jetzt nicht so viel sagen dazu, weil Sie waren nicht hier dabei. Ich war hier nicht dabei. Und die Spiegel waren hier. Vorher die Foto. Das ist es. Das ist es. Eins noch. Und das. Es ist in die Tasche. Da, hier so. Und da war. Und da gucken wir DDR. Da waren hier 100 City von. Das war organisiert von Nike. Ich habe der Archivarin versprochen, wir bringen Fotos mit diesmal. Auf der Olympiade war. Die Hauptkommandant hat gesagt, wir haben keine Burg. Oder jemand? Nein, vom Komitee, vom Rennkomitee. Okay, klar. 9, 8, 7. 6, 5, man riecht wie auf der halben. Achtung, letzte Runde. Moin, Mann. Immer gut, danke. Na een uur lag ik er al, en valpartij, die veroorzaakte ik zelf, dus dat moet je wel allemaal leren. Maar ik was geschaafd, ik werd uitgekafferd door de verzorger, was echt niet normaal. En dat was hetzelfde wat me overkwam in militaire dienst, wat ik in de auto vertelde. Dat gebeurde daar ook, hè, op de massagestand. Ik had pijn overal. Ja. Ik was het liefst naar huis gegaan, maar ik ga niet naar huis. Nee, dat doen we niet. En dan de laatste twee. Een dag later, over de kasseien en zo in België, ik was gelost, ik was helemaal in mijn eentje, aankomst in Nederland nog. Ben ik binnengekomen, volgens mij was ik helemaal niet binnen tijd, maar ik heb nog mogen starten. En
Maar we komen aan de leiding en de laatste 2 dagen zat in de koffer, want ik moest de trui verdedigen. En ik kwam naar Nederland, begon Olympia Tour. En in één keer was ik binnen 3 dagen. De eerste dag zat ik mee, de 2e dag zat ik mee, de 3e dag. Ik zat rond te kijken en dan zag ik alleen nog een Noor die alle 2 dagen er ook bij zat. Ik zei, als dat zo is, dan moet ik voor hem eigenen. Dan heb ik de leider. En ik zat in één keer in de leiders van Olympia Tour. Dat was voor mij, jongen. En ik zat er s'avonds bij ervaren renners, bij Nieuwkoop, Klaas Balk. Die mannen waren jaloers op mij, dat zag ik wel. En ik kwam met mijn bordje Bambex en Protivan aan tafel. Die zei, oh, wat een naïveling zo, hè. Ja. Maar ik bleef wel doen wat ik moest doen, hè. Nou, en toen mocht ik mee naar de Ronde van Joegoslavië. Binnen een paar dagen had ik een etappe gewonnen. En ik eindigde daar kort in het eindklassement. En dat verhaal ging steeds iedere keer weer naar het buitenland. En ik kwam er iedere keer goed van terug. En toen was er, Mexico was al geweest in 68. Dus in 70 kon ik bij die selectie te komen. En toen begon die drang om nog beter mijn best te doen. Ja. Om hier te komen, werd steeds groter. Maar daar kom je zoveel hobbels tegen. En toen heb ik daar in Cottbus een ploegentijdrit gereden. Ja, ik was zo kapot. Ik had in mijn hele lichaam pijn. En ik kwam thuis. En toen zei ik tegen mijn broer op de boerderij. En ik had wel al begrepen dat het leven niet altijd eerlijk is. Maar toen zei ik tegen mijn broer die op de boerderij was. Ik zei, Frans, als het eerlijk gaat, dan gaat deze jongen mee. Zo zei ik het letterlijk, weet heel goed. Gaat deze jongen mee naar München. Oké. Nou, en dat was voor mij al een geweldige mijlpaal om naar die speler te kunnen. Nou, en dat ging dus allemaal over die 100 kilometer. Maar die ploegentijdrit. Ja, en toen, ik werkte gewoon hele dagen bij Volkering Westen bij Nederland. Ik stond gewoon in het machinefabriek. Ik zei, praktijkervaring is ook niet. Dat vond ik niet erg. Maar ik kon wel onbetaald verlof krijgen. En toen had ik die afspraak gemaakt. Ik wil graag naar de Spelen. Kan ik vrij krijgen als ik naar de wedstrijd moet? Nou, dus ik werd goed gemaakt. Als je in de winter wilt overwerken, dan doen we dat. Ja, ja. En toen kwam ik op Papendal, 10 weken zaten we op Papendal. Ik ging met sprongen vooruit, nog met de conditie en met alles. Maar ik stond de hele dag gewoon binnen, daar in die fabriek. Nou, en toen kwam die wedstrijd, hier aan de ploegentijd, daar ging het over. Dus, ja, dit is parcours, hè? Ja. Ja. Nou, en toen werd dat brons. Nou, terwijl we geweldige rij hadden. Hier kwam een open veld rechtsaf. Ken je het parcours? Nou, ik ken het wel terug. Jij kent het helemaal terug, maar ik weet wat ik nu krijg een open stuk van hier rechtsaf. En hier is een lange geraden rechtstuk straks. Daar zie je denk ik wel. En daar kwam het peloton. De voorlaatste ronde was hij aan teruggekomen. Was heel lang lint op de rechterkant. De wind kwam hier van die kant. Hier moet ergens komt straks een rechtstuk. En toen ben ik dan zo naar links van de weg en niemand volgde, want het liep ook niet meer, er was hard gereden. En toen ben ik zo weggeslopen in eerste instantie. En toen ik weg was, kwam ik in mijn ritme en pakte die voorsprong. Maar dit is nog wel een stukje verder, geloof ik, dat rechte stuk. Maar ik heb het parcours niet helemaal, ik ben hier... Voor de derde als je zo'n stuk een paar spannend is, dan laat ik jou even vertellen, neem het even op in die. Dan zijn we even erbij als je dat laatste stuk rijdt zo met de video. Weet je? Ja. Want toen ik omkeek was er een lange rechte lijn dat ik het peloton kon zien komen. En hij zei, dit gaat fout, hier moet ik weg zijn. En daar zit ik, daar gaan we nu die kant op eigenlijk. En het parcours was 24 kilometer of zo, wat was het? Dus en ik reed 40 kilometer solo. Dan kun je wel ongeveer uitrekenen, dat is in deze omgeving is dat geweest. Deze golfbaan lag er nog niet, denk ik. Zei je? Deze golfbaan lag er nog niet, denk ik. Die heb ik nooit gezien. Nee. Maar je had alleen een motor bij je met de tijdwaarneming. Ja. Ik kwam af en toe naast me rijden. Met zijn bordje. Maar dit heb ik ook helemaal niet zo goed waargenomen, omdat het een beetje heuvelachtig was, maar dat kon ik heel goed. Hier viel ik niet veel terug in snelheid. Nee. Dat was wel mijn specialiteit. Echt. En door die training van broer Rode Keizer had ik ook wel. Dat kan hier wat gaan missen, dit komende stuk. En dat ik ook veel meer sneller en
veel kon wisselen van versnelling. Ja. Dat hebben we heel snel het tempo terug gehad. Want, ja, het was eigenlijk belachelijk zo vroeg al weg zijn. Was dat niet riskant? Ja, wat is riskant? Ik denk dat het hier, als je even met de camera... Ja, omblik. Even wachten, hij loopt. Ja. Dus er waren de ronden voor het einde van... Voor één ronde? Nee, over de hele wedstrijd. Ja, okay. Ja, nu is dat allemaal veel meer geworden. Hier is de Isar weer. Isar Kanaal. Dat waren niet meer de straat, maar een paar jaren kon het niet daardoor. Dan zijn we nog plezier gekomen. Ja, Ralf, hier kun je met je gezinnetje gaan kamperen. Wordt wel goed gefietst hier. Ja. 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 Echt wel. Ja. Hier zijn ze ook bij het klooster. Heel gewend. Daar hebben we nog koffie gedronken vorige keer. Hiervoor. Mooi dag in de koers. Ja. Maar het komt ook die Bund Deutsche Radfahrer einladen, voor een trainingslager te maken. Als reclame ook. Hè. Weil, als we hier die 14.000 kwadratmeter, daar zit ook alle faciliteiten voor sporten hoor. Ja, leider bloß keine Übernachtung. Das ist das Einzige, okay. was wir nicht haben. Ja. Genau, also ich denke, wir fahren noch links um die Ecke rum und dann ist dieses Bild entstanden, was wir gerade gesehen haben. Ja. Weil diese Klosteranlagen hier, das war damals auch schon da. Ist das immer noch Kloster? Ja. Das ist eine Schule dann. Carlo, hier kannst du immer noch hingehen für die späte Rufung. Ja. Etwas machen von deinem Leben. Later ruf ich, wenn man im Kloster geht. Ich weiß gar nicht, ich glaube Brüder. Genau. Aber hier wird mehr von der Frau. Jetzt geht's zum omhoog, de klim omhoog en dan rijden we een tijdje boven langs en dan komen we waar we geslapen hebben in die afdaling. Oké. Okay. Je hebt niet de distantie opgenomen, hè? Nee, heb ik niet. Je bent zo'n over de helft, toch? Kan goed zijn, wenn wir oben sind, auf jeden Fall. Ja. Maar er is weinig vlak, Henny. Ja, alleen de finish. Het ziel is vlag. Ja. Maar mijn grote voordeel was ook eigenlijk. Ik had al heel veel etappekoersen gereden. Hè. Daar ben ik wel in gehard ook. Hè. Ja. Zo'n ronde van Joegoslavië, dat was ook 12 dagen of zo. En dat is ook niet vlak, hè? Ja, dat was tegen al die Oost-Europeanen toen. Hè. Dat waren allemaal pros. En bekkelhard. Ja. En de Russen tegen de Oost-Duitsers, jongen, dat was ook oorlog. En die Polen had toen een hele goede, met Sierkowski, hele goede renners. Nou, en daar hing ik dan wel tussen. Ik ging wel mee. En dat, ja, dat was wel kruw van. Ja, hardheid. Ja. Maar Joop Zoetemelk heeft hier de ronde Joegoslavië gewonnen, dus ik was een paar keer heel dichtbij. Maar dus ik deed wel mee met de beste daar. En dan. Ik kwam er al een keer in de etappe en had ik de leiderstrui. Aankomst in Skopje. En Skopje is een aardbeving geweest ooit. Skopje, ja. En daar was ik super door gemotiveerd, want er werd heel veel over gesproken bij ons thuis toen. En of dat drama en zo. Toen was de wereld nog heel groot. En ik zit in de leiderstrui en er was wind schuim van achteren. Er werd gereden. Polen en die Russen die waren bezig om het eraf te hebben. We blijven dan met 7 aan over, 3 Polen en 3 Russen en die zat erbij. Mooi. En ik zie in de verte zie ik een spandoek hangen en ik begin zo hard ik kan te rijden en ik win de etappe. Dat was echt heel bijzonder. En er was een gemiddelde met
49,5 gemiddeld rijden wij. Dus als ik hier moest rijden, dan kon ik wel. Dat ik daar wel geleerd. Ja. Zeg maar, deze klimmen gaat nog steeds door, hè? Ja, dat is heel lang. Vanaf het Kloosterhal, hè? Ja, maar hier moet je gewoon gigantische conditie hebben, sterk zijn. Ja. Dit, ja, dit wel, ja. Achtste rondje voel je het wel natuurlijk. En dan goede ritme hebben. En wat wij wel deden met op Papendal ook, we reden heel uren op dat binnenpad. Dus altijd draaien en draaien. Ja. En door de koersen kreeg je wel kracht. Dus ja. Duurrennen is toch een kwestie van souplesse. Als je een grote plaat erop gooit, dan is binnen 5 minuten zijn de benen opgeblazen. Ja, ja. En dat komt hier wel heel nadrukkelijk naar voren. Koffiemolentje. Ja? Koffiemolentje van vriend Lens. Heel snel trappen. Ja. Es war ja ein sehr warmer Tag. In dem Kommentar gestern vom Bayerischen Rundfunk, der sagt, es war auch ein schweres Rennen mit den 8 Anstiegen oder 16 Anstiegen eigentlich. Stimmt das? Würdest du auch sagen, es war ein schweres Rennen? Oder? Ja, für mich war das gut. Für mich konnte es nicht schwer genug sein. Weil das war, ich war kein Sprinter und das schwer war immer gut für mich. So, dass die anderen Probleme hätten. Ich habe die dann auch gehabt, aber für mich war es ja gut. Weil das war eine Möglichkeit, ein gutes Resultat zu fahren. Ja, aber da sind die Chancen damit wohl sehr vergrößert, weil es für die Sprinter, die sind auch ein bisschen softer, die Tempofahrer sind härter für sich selbst. Maar die wisten ook dat ze dat machen moesten. Die zijn die Turken aus Holland hier. Maar die jongens zeggen immer, het is ook een meter vlag eigenlijk. Hè. Het wechselt immer weiter zo. Voor mij was dat goed. Wanneer dat goed is, hier komt zo'n Hügel. En dan sofort schalten en dan wieder 6, 7 km per Stunde oder 10 schneller zu fahren, da kann man dann das Gewinn machen. Und als du damals für Olympia nominiert worden bist, mit welchen Erwartungen bist du eigentlich nach München gekommen? Wolltest du nur dabei sein, olympisches Motto? Oder nein, war ganz klar auf Ziel fahren, auf Gewinn fahren? Hattet ihr eine Teamstrategie? Ihr hattet ja schon eine Medaille vorher. Ja, das ganze Idee Olympiade, das war ein Traum für mich. Und dann bin ich selektiert worden für das Mannschaftszeitfahren. Das ist jetzt nicht mehr, aber da war dann 100 Kilometer Zeitfahren mit 4 Mann und die Zeit von der Dritte, der hat gezählt. Und dann haben wir so gut gefahren, da haben wir Pech gehabt und da kam auch noch ein Problem mit der Doping, was nicht unsere Schuld war. Und dann kam das Radrennen. Dann habe ich nicht sofort gedacht, ich gehe hier mal eben schnell mal Gold gewinnen. Aber für dabei zu sein, ich war bis in die Fingertöpfe konzentriert und nervös und motiviert, das Beste zu bringen, was ich in meinem Körper habe. Und da war echt so. Und da war nicht jedes Rennen. Aber ich war hier, für mich war das, ich war auch ganz immer selber, weil da ist auch von alles passiert, die Tage vorher. Da war viel über zu tun, aber eigenes Gedächtnis und Leben so für die Idee, dass es mal voll geht. Davor war auch noch eine Demonstration von ihren. Ich war da ganz ruhig, ich habe es angesehen, aber ich habe sie mitgekriegt, aber ich war schon beim Start dabei. Und da ist im Rennen auch alles passiert, im Anfang wieder ein Sturz. Und dann nochmal einen großen Massensturz. Ja, und dann auf einmal kam das Rennen so, dass ich in eine Gruppe kam mit 16 Mann vorne. Und dann wird es ganz seriös natürlich. Ja, und dann die Alleinfahrt, das kann man erst nur ein paar hundert Meter vor Ziel, weiß man,
jetzt ist in der Tasche. Ja. Danke dir. Ralf hat mir eben auch gefragt, was tut das dann jetzt, wenn du hier bist? Ja, natürlich ist das ja, wahnsinnig schön, dann hier zu sein und das dann wieder mitzuerleben. Und man sagt immer, also der Henny kann das auch ziemlich gut erklären und erzählen, aber das kommt auch, ganz viele Details kommen bei mir nach vorne dann. Die sind da 50 Jahre irgendwo aufgeschlagen gewesen. Und dann, ja, das ist schön. Aber ich bin jetzt auch selber noch erstaunt, dass es so hügelig ist eigentlich. Das habe ich damals gar nicht so mitgekriegt, das muss ich ehrlich sagen. Weil das ist eine große breite Straße, das war für uns eigentlich flach. Aber nach 180 Kilometern wird verloren. Aber hier, wenn man gut ist, so ein bisschen bergrunter, ja, das ist wahnsinnig schön, wenn man hier in Alleinfahrt mit den Gedanken, das ist was Großes am Waffen. Ne? Und da habe ich auch mit Sicherheit extra Energie von bekommen. Und ich war super vorbereitet. Ich habe da alles für getan. Vielen Dank. Genau. Dit is ook nog weer in Labanee, hè? Dit is wel 6% hier, dit stukje. Oh ja. Ich würde mal sagen, drei Viertel haben wir schon der Strecke. Jetzt ja, ja. Ist nur noch nicht allzu weit, dann geht es nur einen Kilometer rechts weg. Ja, ja. Ja. Finale ist begonnen, Henny. Jetzt kann ich Champagne noch nicht im Kühlschrank, aber. Ja. Es war immer spannend, weil man hat keine Idee, was dahinter passiert. Und es war natürlich, es waren Amateure bei den Profis. Damals waren sie nur noch für Amateure, da hat auch Vorteil. Die fahren jeder für sich und sie sind voll am Fahren. Und dann kann es die Möglichkeit sein, dass eine nochmal so stark ist, der auf einmal 10 Sekunden runterfährt. Und dann kann viel ausmachen, dass da für alle wieder also etwas offen geht, aufgeht, noch dass die Chancen wieder näher kommen für das Hauptfeld. Aber ich habe wohl ganz großes Finale gefahren. Weil die haben mehrere Male versucht dabei zu kommen, aber sie sind immer wieder. Haben sich die eigenen Beine aufgeblasen, so was das dann heißt. Das ist ein voller. Hier gehen wir rechts, hè? Ja. 3 Kilometer nog. Ja. Doe de laatste kilometer even doen, dat ik jou dan even film, Henny. Ja, is goed. En dan doe je een mooi verslag van, hier begint het. Kijk je nog even achterom? Dan moet je die dame met die fiets er even ophalen. Is dat alles linde hier? Ja. Zo. Van hier naar de finish heen is dat best nog een stukje. Ja, ja. Het is zo dat als je hier naar beneden gaat en boven bent, dat je er dan bent. 11% hier, hè? Naar beneden. En dan staat hier. Is dit een leuk moment om even dat het begint met een stukje hier, Henny? Moet je even zeggen wat er vanaf hier is leuk? Ja, we willen bergaf of de klim. Dan moet je eerst op. Ja, ik denk bij de Isar, of niet? Ja, is goed. Moet je dat even tegen hem zeggen? Ja. Maar ik kan gewoon doorrijden, hè? Ze kunnen ruw water van. Oh, je wilt filmen in auto? Ja, terwijl je okay. Dat vertelt ja. Zo. Aber wir halten unten nochmal an der Isar an. Das Kamerateam kommt nochmal. Wir treffen uns auf der Brücke auf der Mitte und dann können wir die restlichen okay. Kilometer fahren hoch. Ich mache mal beginnen, dann kann ich. Ja.
Nou, we zitten nu in volle finale van het parcours. Er waren 8 ronden, dus dan gaan we de laatste ronde in. We kwamen net een stuk tegen van 11% in deze afdaling. Dan moet je natuurlijk geweldig geconcentreerd blijven. En dat was ik ook wel. En op een gegeven moment, de begroeiing en zo weet ik niet meer zo precies, maar je komt dan hier het open stuk, deze rivier de Isar over. Nou, en dan weet ik wel, dat ging wel volle snelheid. Maar hier straks gaat het weer bergop naar het stadje Grunwald toe. En dan moet je schakelen. Dat is een geweldig belangrijk moment dat je van een buitenblad. Dat is nu allemaal veel makkelijker geregeld, maar dan ging je van 53 naar 42. Dat is een geweldige omschakeling in je benen. En hier op deze plek ongeveer keek ik achterom, die bomen stonden er niet. Toen kon ik de achtervolgers zien. En die kwamen met een grote snelheid, maar die kwamen uit die 10% afdaling. En ik zat hier met dat binnenblad en toen was wel eventjes, oh, wat gebeurt hier? En toen dacht ik, niet rustig blijven, dit gaat lukken, dit pak jij. En ja, want ik had het tempo, dat ritme gelijk goed te pakken, want deze berg op. Nou, dan is het, langer 600 meter. En vlakt hier al een beetje af. Maar dan is ook de kunst om te kunnen bijschakelen, dat je het tempo weer verhoogt. Was er ook een moment waarop je dacht, ik heb hem? Nee, dat was nog wel, daar wou ik hier nog niet aan denken. Ik was volledig bezig zoveel mogelijk, zo hard mogelijk vooruit te gaan. Ik ben wel goed geconcentreerd en met overleg, goede versnellingen erop. Niet forceren, te groot of te klein. Er zat echt, dat zie je ook heel duidelijk als je de beelden ziet. Er zit echt schoen op, zoals wij dat zo mooi zeggen. Er zat echt, dat zie je dan. Die power was er nog. Ik ging niet stil van. Ja. Sollen wir jetzt noch kurz einmal bis zum Ziel fahren, weil das Kamerateam ist offensichtlich noch nicht unten. Die würden wir jetzt kurz oben einholen. Dann fahren wir bis zum Ziel. Ja. Und dann könnt ihr auch die letzten Meter vielleicht nochmal machen, wenn ihr das im Fahren wollt. Ja, gerne. Können wir probieren, Andy, ob ihr wieder zurück bei Toon. So, ihr vertelt, was ihr Toon war, aber dass ihr sagt, von. Dass ihr ein bisschen nach nu hier naalt, zeg maar. Ik ben noch gereed hier. Ik rij hier en dit ging er omheen, zeg maar. Je zit nou op de grote weg, het laatste stuk. Nou ja, dit is de laatste. Wacht even, op. Nou, dit is dan de laatste kilometer, zo'n beetje. En dan zit je daar in een volle finale. Alleen voor altijd op te spelen. Maar dan moet je wel rustig blijven. En, dat is het niet, maar de zenuwen in bedwang houden, jezelf onder controle hebben. En, maar ik voelde wel dat er geweldige tempo in zat. En ik viel ook niet stil. Welke zenuwen had je? Welke zenuwen zijn er dan, Henny? Wat zijn er van zenuwen? Je kunt beter motivatie noemen. Als het goed gaat, dan. Je krijgt wel een beetje het gevoel dat het gaat lukken. Ja. Maar, en daar word je zenuwachtig van? Nee. Nog meer ook wel een stuk blijdschap al. Dat het gaat lukken. En dat geeft ook geweldig veel dus energie. Ik kan me dat nog herinneren, dat had ik op Alpe d'Huez ook toen ik daar woonde. Je zit helemaal in trans, je rijdt eigenlijk in trans, je voelt de pijn dan ook niet. Maar je hebt het lichaam zo goed voorbereid, dan kun je dat ook. Ja, en dan hier waar we nu zijn, dan gaat de muziek spelen van hier van boven. Want het is in de pocket zo, weet je. Ja, dit was, vanaf hier begint de zegentocht naar de verderop is de aankomst dan. Hier gooi je de helm af, zeg maar. Ja, dat was ik heel ondeugend eigenlijk. Als ze in België was geweest, had ze gedisqualificeerd. Maar hij had hier ook nog gekund. Maar doordat het voorval was een paar dagen eerder, hadden de mensen hier al wat anders aan hun hoofd. Ze waren blij dat het allemaal goed verlopen was, denk ik. Maar dat was ook gewoon van uitzinnige blijdschap. Een beetje bijna niet van gekkigheid moet doen eigenlijk. En dan maakt de zenuwen maken plaats. Super. Haben Sie das alles wiedererkannt? Vieles, ja. Und was sind denn die Sachen, die Sie da erkannt haben? Ich habe mich jetzt ein bisschen erstaunt, dass es so hügelig war, die Strecke. Aber also die Isar, ich kann mich erinnern, als wir trainiert haben, ein paar Mal auf die Strecke waren,
Da war da viel Freude und Feriengäste, die haben da gesungen und Musik aufgehabt. Da saß ich auch. Und da war hier eine ganz schöne Atmosphäre. Und die haben uns konzentriert auf die Rennstrecke. Ja. Super. Henny, was ist dort? Was sieht man dort? Das ist hier richtig im Grünwald. Dort ist es passiert. München wurde ja erst zum Weltstadt, als er nicht mehr gebaut worden ist. Ja, muss ich euch ja nicht erzählen. Okay, jetzt geht's los. Wir sind zusammen. Jawohl. Mach mal deine Daumen raus, die machen Fotos. Ja, so ist gut. Bleib so. Noch einmal? Jawohl, sehr schön machst du das.